Wie is het? Ja, ik kom. Hi, Jerome. Man. Kailangan ko. Ja, kom man. Wanneer kom jij van de hospitaal af? Nou net, auntie. Nou, wat maak jij hier? Moet jij niet rusten, mijn kind? Ik ga zo patay zo, auntie. Ik red mijn phone ko mal. Jouw phone, waar je phone dan? Ik denk dat we nog daar binnen liggen, auntie. Ik had in het dak gezet toen ik muziek gespeeld heb, terwijl ik bezig was met de ceiling. Wow, oké. Jouw collega's, nou je die uit. Dus moet nou eerst die stof opvieren. Heb jij misschien jouw phone samengevat? Ik is zeker, auntie. Hij zou mij gebeld om te zeggen, hij het samenvat. Wow. Waar ik gewoon binnen. Misschien dat ze daar die leeg staan nog daar. Auntie. Waar was ik toch op? Hallo, mijn liefie, stranger. Nee, ik was maar hier bij de huis. Nee. Zo, jij neemt ze me aan, ik mis jou. Natuurlijk mis ik jou, mijn schat, man. Hai, mijn man, ik kan niet geloven, ik ga voor volle 6 maanden van die huis af. Ik is toch zo trots op jou, je werkt zwaar. Wat zeg je? Ai! Wat? Ja, Romus, jij mal. Wat zoek je weer op bij leer? Dat was een fout, auntie. Dat het weer gebeurt. Asier, bel je ambulance. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En Lotto. Goodbye.